Hoi, vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik deze look heb gemaakt. En eigenlijk wil ik gewoon laten zien hoe ik op mijn favoriete manier felle kleuren gebruik. Kijk, ik vind het leuk om bijvoorbeeld groen, blauw, paars, alles door elkaar te doen. Maar het allerleukst en mooist vind ik een felle kleur, deze in dit geval, die past bij mijn shirtje trouwens, in combinatie met een donkerbruin in de crease en eromheen en zo. Maar ja, ik hoop dat jullie het leuk vinden en veel plezier met de video. Ik begin met het aanbrengen van mijn foundation en dit doe ik door een beetje foundation te mixen met een vloeibare highlighter. Ik breng het hier gewoon aan met mijn vingers, maar je kan natuurlijk ook gewoon een kwast gebruiken, stippling brush, foundation brush, maar ik vind handen op het moment heel fijn. Daaroverheen ga ik met een losse poeder, zodat de foundation de hele dag blijft zitten en zodat ik niet een glanzend gezicht krijg. Nadat ik de poeder heb aangebracht, breng ik een beetje oogschaduwbasis aan. En dit breng ik op mijn ooglid en in mijn wenkbrauwen aan. Zo blijft mijn oogschaduw de hele dag zitten en het wenkbrauwpotlood ook. Ik teken mijn wenkbrauwen bij met een donkerbruin potlood, wat ik eigenlijk elke dag gebruik. En die borstel ik een beetje uit, zodat het wat natuurlijker wordt en niet met van die harde lijnen. En daarna zet ik er ook nog een klein beetje wenkbrauwgel op, zodat het allemaal blijft zitten. Nu ga ik de oogschaduw aanbrengen. Ik gebruik het 120 palette en ik pak een kleur die bij mijn shirtje past. En die breng ik aan over het ooglid, gewoon met een oogschaduwkwastje. De kleur is heel erg fel. Je kan natuurlijk iedere andere felle kleur gebruiken. Deze breng je aan over het ooglid en iets erboven, dus een klein beetje richting de crease al. Gewoon met hetzelfde kwastje. Wat betreft de regel dat je zogenaamd niet je kleding mag matchen met je oogschaduw, ben ik het helemaal niet mee eens. Dat kan hartstikke leuk staan. Gebruik nu een highlighter en gebruik niet deze. Ik maak altijd die fout, maar gebruik deze. Want die andere, dat is echt zo'n groenige duochrome kleur. Gebruik die in het hoekje en breng die aan onder je wenkbrauw. Nu pak ik een matte bruine kleur, koele kleur, die past bij de koele oogschaduw. En breng die met een fluffy kwast aan in de crease. En bouw het rustig op, dus voeg een beetje toe. Daarna dip je kwast weer in de kleur en dan voeg je nog iets meer toe. En ga een klein beetje over de groene blauwe kleur heen. Nu pak je een schone fluffy blending kwast en daar ga je even mee over de randjes en om het geheel een beetje in elkaar over te laten lopen. Breng nu nogmaals de highlighter aan onder de wenkbrauw. Nogmaals de crease kleur. En tenslotte breng je ook nogmaals de groene kleur op het ooglid aan. Je brengt dit opnieuw aan omdat je waarschijnlijk alles al een klein beetje vervaagd hebt. Omdat je de hele tijd loopt te blenden, met de fluffy kwast bezig bent. En vooral de zeegroene kleur moet je goed opnieuw aanbrengen, want die knalt dan echt van je ogen af. Gebruik ook een klein kwastje met de donkerbruine kleur onder je ogen. Zet daarmee een lijntje. Dan hoef je ook verder geen oogpotlood te gebruiken. Dit lijntje is voldoende. Nu gaan we een oogpotlood gebruiken om te tightlinen. Ik doe het er niet boven, maar puur echt tussen mijn wimpers door. En nu breng je mascara aan. Gewoon een dun laagje en om het extra dramatisch te maken kan je nog een laagje aanbrengen. We gaan verder met het gezicht. Ik breng een bronzer aan om mijn gezicht te shapen. Je kan hier zien hoe ik dat precies doe. En door dit te doen lijkt je gezicht iets slanker, smaller. En boven de bronzer gaan we een klein beetje lichte, koele blush aanbrengen. Met een klein beetje glitter erin, dat vind ik wel mooi. En op de lippen breng ik eerst Lip Erase aan. En daarna een nude lip gloss. Want ik vind nude lippen heel erg mooi bij zo'n ooglook. En dan is de look klaar. Dit is het uiteindelijke resultaat. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik draag dit gewoon overdag. I know, de meesten zouden waarschijnlijk denken ik doe dit alleen naar een feestje. Maar ja, dit is gewoon mijn persoonlijke stijl. Gewoon zulke looks overdag dragen ook. En je kan het natuurlijk met iedere andere kleur doen. Je hoeft echt niet deze minty zeegroene kleur te gebruiken. Je kan ook bijvoorbeeld roze, blauw, paars, iets anders. Het gaat erom gewoon dat je hier een felle kleur doet en eromheen een matte donkerbruine kleur. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden en bedankt voor het kijken. Doeg!